Goedenavond, een overzicht van het Zeeuwse nieuws. Het is zondag 17 november. Een dag na de intocht van Sinterklaas is het weer rustig in de haven van Ierseke. Maar de eierschalen die hier nog op de grond liggen getuigen nog van de onrust die zich hier gisteren afspeelde. De actiegroep Kick-Out Zwarte Piet demonstreerde hier gisteren, waar weer een grote groep tegendemonstranten op afkwam. Zo werd er met eieren gegooid en zelfs met stenen en vuurwerk. 4 personen werden aangehouden, waaronder ook een minderjarige jongen. De politie laat weten dat zij er allemaal vanaf komen met een boete. De organisatie van de intocht wil niet op camera reageren, maar zegt dat ze ondanks de onrust toch een mooie intocht hebben gehad. De kinderen hebben een mooi feest gehad, zeggen ze, en daar gaat het om. Of het protest van Kick-Out Zwarte Piet ook heeft geholpen. Het comité zegt dat er in Ierseke ook volgend jaar nog Zwarte Pieten zullen rondlopen. 2 gemaskerde mannen hebben gisteravond een echtpaar in een woning in Oostburg overvallen. Dat gebeurde in de Polster. De overvallers hadden een mes bij zich en drongen de woning binnen via de achterdeur. De vrouw van het echtpaar kon ontsnappen en rende de straat op om hulp te halen. Even later wist ook de man te ontsnappen. De overvallers gingen er vandoor zonder buit. Van hen ontbreekt nog elk spoor. Twee parochiekerken in de Zak van Zuid-Beveland moeten de deuren sluiten. Vooralsnog is de kerk in Kwadedamme daar één van. De kerk in Overzande blijft in dat geval open voor de wekelijkse eredienst. En dat valt veel kerkgangers in Kwadedamme zwaar. Dat vind ik een regelrechte ramp. Dat gaat me heel erg aan het hart. Om het kort te zeggen, de ziel zal uit ons dorp verdwijnen. Ik vind het heel erg. Ja, het moet gewoon niet kunnen. Er zijn misschien andere kerken die wat makkelijker gesloten kunnen worden. Maar dit met zijn prachtige beelden en die akoestiek en ja, die omgeving, ja, kan niet. Kan gewoon niet. Maar alle kerken in de regio openhouden is te duur. Kerkgangers mogen komende week tijdens een bijeenkomst hun teleurstelling uiten. Dat wordt meegenomen in het definitieve besluit. Hun mening, hun reactie nemen ze mee in de uiteindelijke definitieve besluitvorming die over een terzijner tijd zal worden genomen. Toch hoopt iedereen nog op een goede afloop, want overstappen naar een andere kerk, dat staat nog niet op de planning. Voordat het zover is, moet er nog wat water door de Schelde. Hè. We maken ons als gemeenschap vooralsnog heel sterk om het hier toch overeind te houden. Het kan nog wel een paar maanden duren voordat er echt meer duidelijkheid is. Een kaart sturen naar iemand die eenzaam is, ziek is of iemand die wel gewoon een steuntje in de rug kan gebruiken. Dat is waar het om gaat bij het project Postmaatje, dat inmiddels 10 jaar bestaat. Eigenlijk schrijf je een kaartje naar iemand en laat je weten van hey, ik denk aan jou, je wordt gezien. Je mag er zijn en soms is dat heel verdrietig dat er iemand in de hospice ligt. En soms is het een kindje die zijn been heeft gebroken, die thuis zit en die we met z'n allen wat sturen. Maar we hebben ook heel veel vaste maatjes, dus oude dametjes die al jarenlang schrijven met een vast maatje. Inmiddels heeft ze zo'n 1000 vrijwilligers die regelmatig een kaartje sturen of een brief schrijven. Ik hoef daar eigenlijk niks voor te doen. En aan de ene kant is dat mooi, maar aan de andere kant zegt het ook wel wat hoe verdrietig het is. Omdat eenzaamheid dus wel steeds groter wordt. En ik heb wel echt een omslag gezien. Eerst waren het alleen oudere mensen. Maar ik krijg steeds vaker ook jonge mensen die aangemeld worden. En ook die zichzelf aanmelden. Van ik heb de boot gemist en ik probeer aansluiting te vinden, maar ik kan het niet meer vinden. Vooral in deze tijd denkt Eve dat het krijgen van een kaartje een meerwaarde kan zijn. In deze tijd gaan we natuurlijk heel snel, dat heb je zelf ook. Veel met je telefoon bezig en digitaal. Maar een kaartje is heel mooi, kan je nog eens op terugpakken en je weet dat degene die het heeft geschreven echt een moment daarvoor heeft gezeten. Het feit dat Eve iets kan betekenen voor een ander geeft haar de meeste voldoening. Ik hoorde pas een dametje die nog steeds de kerstkaart heeft van 5 jaar geleden in de tasje. Ja, dat vind ik fantastisch om te horen en dan denk ik, dan doen we echt wel iets goeds. We hadden vandaag droog weer in Zeeland met een afwisseling van bewolking en zon.
En op de foto's die ik hier laat zien, die in Vlissingen, Cats en Rittem zijn gemaakt, kunnen we zien dat de zon er in ieder geval beter bij kwam dan gisteren. En de maximumtemperaturen lagen erbij vandaag rond 10 graden. Met wel een krachtige wind uit het westen tot noordwesten. En die maakte het gevoelsmatig wat kouder. Vanavond en vannacht krijgen we te maken met wat neerslag, een beetje buiige regen en ook wat meer bewolking. Bij minimumtemperaturen rond 7 graden. Morgenochtend starten we eerst nog even met die regen, maar al snel wordt het droog vanuit het westen en komt de zon er weer bij. Het wordt ongeveer 8 à 9 graden bij een matige en vlak bij zee soms vrij krachtige wind uit het zuidwesten. Dinsdag gaat het hard tot stormachtig waaien met veel regen en buien. En ook de dagen daarna verlopen wisselvallig met buien. Soms met een winters karakter of een klap onweer, want het wordt een stuk kouder. De maximumtemperatuur gaat overdag naar 5 graden. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.